Burgemeester wil nog meer aandacht voor de jeugd. Jongens uit Landweert krijgen eigen crossbaan. Het is vandaag 28 maart. Dit is het Pil en Maas Journaal. KWF Kankerbestrijding heeft 2 belangrijke subsidieaanvragen voor kankeronderzoek toegekend, waarbij Vicorie Medisch Centrum is betrokken. In totaal wordt de komende jaren ruim 1,3 miljoen euro subsidie beschikbaar gesteld voor onderzoek naar oudere patiënten met kanker. Een deel van het geld is bestemd voor een onderzoek bij patiënten met longkanker. Dit onderzoek betreft een wetenschappelijke studie naar de mogelijke verbetering in de behandeling van longkanker bij ouderen. Daarnaast is er geld voor de nazorg van patiënten met darmkanker. Dankzij een subsidiebedrag van ruim 1 ton kan Vicorie in nauwe samenwerking met huisartsen en het Tilburgse Visieziekenhuis Tweesteden Sint-Elisabeth de nazorg bij oudere patiënten met darmkanker verbeteren. Met het subsidiebedrag wordt de komende maanden een concreet nazorgplan ontwikkeld voor patiënten met dikke darm- of endeldarmkanker. Donderdagavond werd in een bomvolle raadzaal de nieuwe gemeenteraad geïnstalleerd. De bijeenkomst begon een uur later omdat burgemeester Hans Gielissen eerst nog aanwezig moest zijn bij de bewonersbijeenkomst over de asbestbesmetting in de omgeving van de Maasheeseweg. De gemeenteraad heeft een flinke verjongingskuur ondergaan. Liefst 3 twintigers maken hun debuut. Bram Dirks, Daan Jansen en Anne Thiele. Gielissen kon 26 van de 27 raadsleden beëdigen. Ahmed Kotjigiet van Inventief ontbrak vanwege het afstuderen van zijn dochter. Na het afleggen van de eed of de belofte en de bloemenhulde kon de familie en bekenden de kerstverse raadsleden feliciteren. In ons maandelijks item geeft burgemeester Hans Gielissen antwoord op vragen van inwoners. Onder andere het sluiten van drugspanden, de mening van de burgemeester over de uitspraak van Wilders en de jeugd komen aan bod als onderwerpen. Het lijkt bijna een gewoonte te worden. Ik ben hier alweer voor de 3e keer en wederom met vragen van inwoners van Venray. Maar ik ben zelf ook heel erg benieuwd. Verkiezingstijd is achter de rug. Is dat voor u nou eigenlijk ook een spannende tijd? Want nu worden eigenlijk uw collega's voor u bepaald. Ja, en in die zin zijn met mij ruim 400 andere burgemeesters in Nederland ook in spanning aan het uitkijken naar het moment dat er een nieuw college komt. Dus voor mij is dat ook heel belangrijk, ja. En wat vond u eigenlijk van de verkiezingsuitslag? Ach, als burgemeester kan ik daar natuurlijk geen waardeoordeel over vellen, want ik ben voorzitter van de gemeenteraad. En ik vind iedere gemeenteraad hoor ik achter te staan en dat doe ik in dit geval ook. Goed, dan gaan we beginnen met de eerste vraag. En die is van Rieke ten Brugge. En hij vraagt, wat gebeurt er in de gemeente Venray als wordt ontdekt dat mensen in hun eigen huis een wietplantage hebben? Ja, dan hebben de mensen die in dat huis wonen wel een probleem. Want als wij ergens een huis vinden met een wietplantage, waar dus hennep wordt gekweekt, meer dan 5 plantjes, ja, dan wordt dat allemaal opgeruimd. Maar nog belangrijker misschien is dat de bewoners ook 3 maanden het huis zullen moeten verlaten. Want dan zal ik als burgemeester het huis sluiten. Om te voorkomen dat het huis in stand blijft of doorgroeit tot een soort handelscentrum in verdovende middelen. En dat willen we ten koste van alles voorkomen. Dat betekent dus dat de mensen die er wonen 3 maanden een andere plek zullen moeten kiezen. En dat is in Venray? Dat kan, dat moet men zelf in principe regelen. Men krijgt dan een brief dat men binnen een bepaalde termijn moet vertrekken. En dat men 3 maanden later weer terug mag komen. En gebeurt het vaak in Venray? Iedere keer is natuurlijk al eentje te vaak, maar het gebeurt in Venray, ja. En gebeurt dat vaak in Venray? Laat ik zeggen enkele keren per jaar. En zijn dat dan een paar wietplantjes, net iets meer dan 5? Of zijn het grote wietplantages? Dat zijn dan echt indrukwekkende hoeveelheden waarmee je heel veel geld kunt verdienen. De tweede vraag die is van Jan-Willem Bruisten. En hij vraagt zich af, de verkiezingen zijn nu achter de rug. Als u terugkijkt op de afgelopen 4 jaar, wat zijn dan punten waar te weinig aandacht aan is besteed? En wat hoopt u dat er gaat veranderen? Er is aan heel veel dingen aandacht besteed. En ik ga nu een beleidsterrein noemen waar ook heel veel aandacht is besteed de afgelopen 4 jaar. Maar waarvan ik altijd vind dat we kunnen daar niet genoeg energie in steken. En dat vind ik de jeugd. Jeugd, dat zijn mensen die over 10, 20, 30 jaar hier de gemeente moeten gaan besturen en ook andere dingen moeten gaan doen, de economie draaiende houden.
En ik vind het heel erg belangrijk dat we de jeugd ook echt helpen om volwassen te worden. De jeugd ook de kans geven om een keer te vallen en te struikelen. Maar de jeugd ook wel helpen om weer overeind te krabbelen. En waar nodig, daar waar dingen gebeuren die echt niet kunnen, dat we de jeugd daar ook op aanspreken. Maar ik constateer dat de jeugd door de bank genomen goed in elkaar zit, ook in Venray. Maar ik zou het heel slecht vinden wanneer we de jeugd toch aan zijn lot overlaten. Nou wil ik niet zeggen dat we de afgelopen 4 jaar daar niets aan hebben gedaan. Integendeel, we hebben er heel veel voor gedaan. Daar ben ik ook heel blij mee. Maar dat moeten we op zijn minst vol blijven houden. En als het even kan, nog een tandje erbovenop. Ja, nou zijn er heel veel jongeren tussen de 12 en 18 jaar. Maar daar is toch eigenlijk weinig voor in Venray. Die vallen eigenlijk in een zwart gat. Nou ja, dat is een van de vragen die we natuurlijk ter hand moeten nemen. We zijn nu bezig met het bouwen van een jeugdcentrum bij de Wetteling. Dus er wordt van alles aan gedaan. Maar dat is niet het hele verhaal. Ik ben het daar wel met u eens, daar moeten we zeker aandacht aan schenken. Maar we moeten ook, daar waar de jeugd, helaas gebeurt het ook in Venray, niet helemaal op het rechte pad blijft, dan zullen we ook de opvoeders moeten aanspreken. De ouders en de familie, de netwerken eromheen. Wij kunnen als overheid niet in ons eentje de jeugd corrigeren. Dat kan niet. Dat is onze primaire taak ook niet. Daar waar zich excessen voordoen, moeten we natuurlijk optreden. En als het moet ook met de sterke arm. Maar in eerste aanleg is de jeugd een verantwoordelijkheid van de opvoeders en eigenlijk van de samenleving in zijn totaliteit. Ook van mij als privépersoon. Dus we moeten er allemaal, vind ik, veel energie in stoppen. En daar hoort ook bij de jeugd tussen 12 en 18. Als die in dat gat valt, dan moeten we iets bedenken dat de jeugd toch een stukje zingeving kan krijgen. Er zijn genoeg dingen om te doen, maar we kunnen daar niet genoeg aandacht aan schenken. En heeft de gemeente wel genoeg invloed dan? Nou, die is beperkt, dus we moeten niet de illusie hebben dat de gemeente dat allemaal kan regelen. We kunnen wat voorzieningen treffen, we kunnen een jeugdcentrum bouwen, waar we dus ook mee bezig zijn. We kunnen met ouders praten, we kunnen de politie inzetten, we kunnen met onderwijsinstellingen praten, maar zo heel veel meer dan dat kunnen we niet. We kunnen verenigingen subsidies geven die met de jeugd bezig zijn. Maar uiteindelijk zijn wij als overheid niet degene die direct met de jeugd bezig is. Dat zijn we als samenleving. Dat zijn de verenigingen, de mensen die in straten wonen, de familieleden, de onderwijsinstellingen. Die zijn met jeugd bezig. En die moeten we als overheid daar op zijn minst, vind ik, in erkennen en ook in ondersteunen. En maakt u zich echt zorgen over de jeugd in Venray? Of is het meer zo dat het er ook een beetje bij hoort, de jeugd, dat die een beetje qua jongensstreken uithalen? Absoluut. Ik zal me pas echt zorgen maken als de jeugd geen streekjes meer uithaalt. Dat hebben we allemaal gedaan toen we jong waren. Dus in die zin moeten we dat niet overdrijven. Er wordt ook wel eens overdreven als er wordt geklaagd over de jeugd. Dan denk ik, nou, dat valt allemaal nog wel mee. Tegelijkertijd zie ik ook jeugd ontsporen. En zie ik ook jeugd die ook in een niet bepaald veilige omgeving kan opgroeien. En daar heb ik wel zorgen over. En de jeugd verdient het om in een veilige omgeving op te groeien. Om in contact te komen met broertjes en zusjes en vaders en moeders en ooms en tantes. Die ook de beste bedoelingen hebben. En niet in een omgeving waar ze allerlei verkeerde dingen leren. En wat voor jongeren bedoelt u dan? Nou, dan bedoel ik jongeren die in een verkeerd milieu terecht zijn gekomen. Die kwetsbaar zijn en daardoor in een verkeerd milieu terecht zijn gekomen. Die dingen afkijken van anderen, van broertjes of van straatgenoten of klasgenoten. Dat willen we voorkomen. Ja, zijn tweede vraag was, wat hoopt u dat er gaat veranderen? Sluit dat hierbij aan? Nou ja, kijk, als we met z'n allen... Ik hoop dat er gaat veranderen dat de samenleving in zijn volle omvang het met mij eens zal zijn dat wij de jeugd meer aandacht moeten geven en meer ruimte ook moeten geven om zinvol bezig te zijn. En ook daar waar de jeugd niet helemaal op het goede pad blijft of nog ergere dingen doet, daar moeten we als samenleving ook echt omheen gaan staan en zeggen wat hier gebeurt. Dat kan niet. Daar gaan we voorkomen dat dat zich herhaalt. Oké, dank u wel. Dan de laatste vraag. En die is van Imtiaz Willems. En hij vraagt: afgelopen week veroorzaakte Wilders nogal wat commotie met zijn uitspraak over meer of minder Marokkanen. Wat vindt u ervan dat dit onderwerp nu overal gesprek van de dag is? Nou, ik vind het goed dat we het daarover hebben. En ik vind het ook goed dat de samenleving laat zien dat de samenleving ook bruggen wil slaan. En niet alleen wil roepen welke bevolkingsgroepen niet deugen, maar ook zich wil inspannen om bruggen te slaan en ook de goede kant van de zaak laten zien. Want ook in Marokkaanse gemeenschappen, en ik kom veel Marokkaanse mensen tegen, zitten hele positieve krachten. Mensen die echt hard werken,
die het ook heel erg vervelend vinden dat andere Marokkaanse mensen zich minder goed gedragen of soms zelfs heel erg slecht. En die brug moeten we wel slaan en dat is ook echt nodig om de problemen die dan worden aangewezen, om die ook goed aan te pakken. Maar ik vind dat je een grens overgaat wanneer je het eenzijdig legt bij de bevolkingsgroep die we dan Marokkanen noemen. Dat vind ik veel te eenzijdig. Dus in die zin vind ik het heel goed dat we daar maatschappelijk ook eens in alle rust over praten. Ook zonder dat er sprake is van, want dat heb je gauw, hè, dan worden mensen boos en agressief. En dan verwijten we elkaar van alles. We moeten daar ook in alle rust en volwassenheid over praten. En ik vind het stelling nemen tegen wat te krasse uitspraken, zoals we die vorige week hebben gehoord, vind ik daar wel bij passen. Dus ik vind dat belangrijk. Bent u niet bang dat het juist eigenlijk alleen maar verergert door zo'n uitspraak? Ja, het kan allemaal. Dat zou kunnen. Tegelijkertijd, je moet als samenleving ook een keer zeggen tot hier en niet verder. En ik vind dat een goede zaak is om dat signaal dan maar eens af te geven. Wat bedoelt u tot hier en niet verder met Wilders? Of ja, met dat soort uitspraken, met dat soort ongenuanceerde uitspraken, waarin hele bevolkingsgroepen eigenlijk in een kwaad daglicht worden gesteld. Daar waar er best dingen zijn die we moeten aanpakken, absoluut. Maar dan doe je een bevolkingsgroep echt ernstig tekort, zelfs onrecht, wanneer je dat allemaal maar veralgemeniseert. Dat vind ik heel contraproductief. En dat kan ook weer nieuwe tegenkrachten oproepen die we ook niet prettig vinden. Want wie vindt dat nou leuk om op die manier in een hoek gezet te worden, terwijl je misschien van nature goed in elkaar zit? Ja, nou is gisteren het college van Nijmegen samen met heel veel burgers aangifte gaan doen, massaal tegen Wilders. Ja. Wat vindt u ervan dat de burgemeester zich hierin mengt op die manier? Nou ja, kijk, als burgemeester ben je burgemeester van een hele gemeente. Van alle inwoners, zo voel ik dat ook in Venray. Ik ben burgemeester van alle inwoners van Venray, ook van de Marokkaanse gemeenschap. En dan heb ik ook de neiging om op dat punt ook stelling te nemen tegen te ongenuanceerde uitgestoken vingers naar zo'n bevolkingsgroep. Of je dan dat voldoende bestrijdt door aangifte te doen, dat is even vers 2. Daar kun je nog over nadenken. We hebben in ieder geval als burgemeesters van de regio Limburg-Noord afgesproken dat wij wel een statement zullen afgeven morgen op de raadsvergadering. Maar wij zullen geen aangifte doen, want ja, je kunt je altijd de vraag stellen, waar leidt dat dan toe? Hè? Wat is het effect daar weer van? Dat is een keuze die je maakt, maar ik vind het wel belangrijk dat je als burgemeesters uitspreekt. Wij voelen ons verantwoordelijk voor de totale gemeenschap en ook vinden wij dat wij moeten opkomen voor al die Marokkaanse mensen die het beste met ons voor hebben, die hard werken, die veel inspanningen doen om wat andere mensen uitspoken, om die ook aan de kaak te stellen. Is dat het statement dat u ook gaat maken? Of in die woorden ongeveer, ja. Of dat letterlijk zo zal zijn, dat moeten we nog even bekijken. Maar die uitspraak wil ik wel doen, ja. Goed, ik wil u bedanken voor de antwoorden. En ik zie u volgende maand weer. Hopelijk dan weer met zeer interessante vragen. Ik kijk daar weer naar uit. Bedankt. Het CDA heeft in de afgelopen dagen met D66, Inventief, PP2, Samenwerking en SP gesproken over de vorming van een coalitie. Donderdagmiddag was D66 als laatste aan de beurt. CDA-voorman Jan Lone wil niet veel kwijt over de onderhandelingen. Wel zijn volgens hem de gesprekken in een goede sfeer verlopen. Komend weekend beraadt het CDA zich over de vervolgstappen. Het CDA heeft als grootste partij minstens 2 andere partijen nodig om een meerderheid te vormen. PvdA en VVD namen niet deel aan de gesprekken. Dinsdag 1 april is er om 7:30 in de raadzaal een openbare bijeenkomst over de resultaten van de eerste gespreksronde. Dan zal duidelijk zijn welke partijen afvallen en met welke partijen het CDA verder gaat om een nieuwe coalitie te smeden. De jongens Mike, Wessel, Teun en Wes uit de wijk Landweert hadden een wens, een crossbaan in de buurt om te kunnen fietsen. Dinsdagmiddag werd dit werkelijkheid en werd een crossbaan op het veld achter basisschool De Vlaswijk gerealiseerd. Bijzonder is het feit dat de jongens zelf het initiatief hebben genomen. We hebben aan een gemeente gevraagd en die vonden het goed. Ja, hoe reageerde de gemeente? Dat er wel een crossbaan komt, maar alleen niet te groot. De gemeente bracht een berg met zand en zo lag er binnen een paar uur een crossbaan voor de jongens. De jeugdige crossers konden niet wachten om de baan te gebruiken. Wat is er nou zo leuk aan zo'n crossbaan?
Ja, je hebt wat te fietsen en dan hoef je niet steeds voor op de straat, want anders moet je dat stoppen voor andere mensen die over moeten steken of zo. En meteen nadat de chauffeur klaar was, pakten de jongens de fiets en crosten ze over de baan. Het gehandicaptenplatform Venray houdt in samenwerking met de Centrale van Oudere Verenigingen op woensdag 23 april een themamiddag met als onderwerp gehandicapten en ouderen in het verkeer. Gekozen is voor een uitbreiding van de doelgroep gehandicapten met de categorie ouderen, aangezien ook deze verkeersdeelnemers een toename laten zien van het gebruik van elektrische fietsen, rollators en driewielers in het verkeer en daarmee gepaardgaande ongelukken. Op de themamiddag ligt de nadruk op een veilig gebruik van deze hulpmiddelen en de gedragsregels hiervoor in het verkeer. De bijeenkomst in de Kemphaan in Venray begint om 13:30. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht blijft het droog en is het zo'n 3 graden. Overdag is het flink zonnig en kan het kwik stijgen naar circa 20 graden. Er kan een beetje bewolking zijn. Zondag wordt het met 22 graden nog iets warmer. Bedankt voor het kijken en vergeet u niet de klok vooruit te zetten. Een fijn weekend en graag tot maandag.